beginnen met een onderwerp over Green Phoenix. Dat is een organisatie die zich bezighoudt met het recyclen van plastic flessen. Ze zijn gevestigd in het paviljoen Zeelandia, maar moeten binnenkort daaruit. Behalve het recyclen van plastic is het ook een sociale werkplaats waarbij mensen met een afstand tot de arbeidservaring op kunnen doen. Ze moeten op korte termijn eruit en ze zoeken een nogal specifieke ruimte. Daarover spraken we met Tijmen de Vries van Green Phoenix. Tijmen, we zijn hier bij paviljoen. Ja. Tijmen, we zijn hier bij paviljoen Zeelandia. Daar zit Green Phoenix. Jullie zitten er al best wat jaren. Jullie werken hier hard aan recycling, sociale werkplaats. En nu moeten jullie weg. Wat gaat er gebeuren? Ja, helaas inderdaad. We hebben hier 3 jaar mogen werken in dit mooie paviljoen om Curaçao een beetje schoner te maken. Helaas hebben we het bericht gekregen dat we dit pand moeten verlaten. En we zijn nu hard op zoek naar een nieuw pand. Er is nog geen oplossing. Op korte termijn of niet? Korte termijn, ja. In principe moeten we dit pand over 2 maanden verlaten. Dus ja, de nood is vrij hoog. Ja. In de zoektocht naar een nieuw pand. Ja, en het is natuurlijk belangrijk. Jullie doen aan recycling. Dat betekent dus dat er ook ruimte moet zijn om plastic uit te sorteren, op te slaan. Vrachtwagens moeten kunnen komen. Het is een sociale werkplaats, daar werken veel mensen. Ja. Dus je kunt niet ergens op 2 ogen achter in een klein kantoor zitten. Nee, het moet echt wel een goede ruimte zijn. Ja. En ook nog centraal. En ook nog centraal, inderdaad. Ja, nou, je noemt al een paar belangrijke aspecten, inderdaad. We hebben inderdaad behoefte aan een terrein van ongeveer 500 vierkante meter. Met inderdaad goede toegankelijkheid, zowel voor vrachtwagens om te laden en lossen, maar ook met openbaar vervoer voor de mensen die werken op onze sociale werkplaats. Ja. Daarnaast is inderdaad ruimte voor het opslaan, voor het sorteren van alle plastics en tevens kantoorruimte om de kantooractiviteiten goed uit te kunnen voeren. Ja, het liefst op een centrale plek rondom Willemstad. En ja, het zou ook heel fijn zijn als er bijvoorbeeld een kantinetje en toiletten bij zijn. Ja. Ja. Maar in eerste instantie moet het op korte termijn zijn en zou het iets moeten zijn waar jullie ook weer langere tijd kunnen blijven. Ja, het doel is natuurlijk dat Green Phoenix gewoon kan blijven voortbestaan en dat we nog een lange toekomst hebben waarin we een mooie impact kunnen maken voor Curaçao. Ja. Maar inderdaad, op korte termijn een oplossing krijgen, dat is heel belangrijk. En dan hopelijk kunnen we in gesprek gaan voor tevens een lange termijn. En door Green Phoenix te helpen, help je eigenlijk Curaçao. Natuurlijk, ja. Ja. Dat is het mooie hieraan. Als mensen dit zien en iets hebben of willen praten, waar kunnen ze contact met je opnemen? Mensen kunnen contact opnemen met mij direct op Ja. de telefoon. Mijn telefoonnummer is 5252171. Ja. Of zij kunnen mail sturen naar info@greenphoenix.com. Met Phoenix met Phenix. Succes. Dankjewel.